David Marster, BBC Nice. Ik zie hier in Londen, vlakbij de Theems, waar zoals je dit een groot bastion staat van de auto-industrie, de Ford-fabriek. Alleen nog op deze fabriek werkt het astronomische aantal van 54.000 man en 180 vrouwen. Londen 1968 dat gaat over een groep vrouwen die werkt op de Ford-fabriek. En die het net langer pikt dat vrouwen, zo weet in die tijd, minder betalen krijgen als mannen. En zij komen in opstaan en maar dat zij in opstand komen, maakt de hele fabriek dicht. Want zij maakt ze de bekleding van de stwon. En als er geen stwon gefabriceerd wordt, kan er geen auto's gefabriceerd worden. Wat is je warm, hè? Rita die werkt in de fabriek. En is gewoon een van de machinenaaisters, van de stolbekledingen, van de Ford-auto's. En dan op een gegeven moment dan moet hij in het vattouw loeken. En dan wordt zij net bewust de stakingsleidster. En dan stiet zij voor de staking. En daardoor komt zich in conflict met onder andere haar omjouwing. En maar haarzelf. En maar haarzelf. En dat ben je hem. En dat ben wij, ja. Het aardige in uw stuk is dat wij die twee kanten van Rita, die laten wij zien terug twee spelers. Ik ken het net langer. Laat terug in! Die twee botsen nogal malkoor. En dat is de innerlijke strijd die het in Rita haar rol is. Maar die sjuggen wij dan terug ze malkoor backvlucht zitten litten. Rita, Ja. ik wil een ei. Mooi bacon. Hij wil een oor. Hij wil een oor. En waarom maakt hij dat dan zelfs net? Ja, dat is toch niks voor Eddie? En boven dat had hij nooit leerd, Rita. We zeggen hier thuis bij Rita. En Rita is met haar man Eddie. En we zeggen maas voordat ze naar het werk gaan en wat voor spanningen ik in dat huishouden er is. Leven. Zoest er misschien je het in eigenaar even bakken kennen? Daar begint het weer, Eddie. Emancipatisch geneuzel. Dat ken ik net, Rita. Gewoon volhouden dat ze het net kinst. Natuurlijk kan ik een ei bakken. Wat? Loser. Het is 1968, dan kan een man toch verdomme wel een ei bakken. Zonder tussenkomst van een vrouw. Men nemen een ei. Oh, nou krijgt het moeilijk. Een leven. Net helpen, hij mag het zelf kennen, hè? Wel lezen de ei. Wie het zal het niet lezen? Op het verste plakje. Op het verste plakje, Pop. Oh, tuurlijk. Op het verste plakje. In het hele verdomde huis laat alles troggekoor. Structuur laat je diepe groeven onder net oprommen kleren. Smarge onderbroeken en oerhem die het nog stritsen worden matten. Maar in deze hele bliksemse teringzooi hebben we de aaien een vast plakje. Ik zie het probleem net. Soms zit er wat soft. En op het moment dat er wat soft is, zou ik zien innerlijk Eddie, dat is een oren. Die zei, kom op man, dit mag net pikken. Nou, maar zien wat ik je vind. Mem haar studieboeken. Het hoonboek Verplichten der Vrouw. Huishoudkunde, jongetje 64. Nou gaat de vallen, ja? Als uw man u vraagt te helpen in het huishouden, wijs dan zijn voorstel af. Want hij zou zich dan verplicht voelen om het steeds weer te doen. En na een zware dagtaak heeft hij geen nood aan extra werk. Eddie, zoest door de tafel even op, Romy Willis? Ik maak nog. Nee jongen, ik zal me even tar hier op mijn hele zwieren dagtaak. Lul. Dit is een stuk waarbij wij een hele nieuwsgierige vorm van hebben, waarbij we met seniorspelers 80 ronden spelen. Wat ik stiet voor die gelijkes tussen man en vrouw. Dus soms speel je man, vrouw, soms speel je vrouw, man. En tegelijk is de theatrale vorm bij we verkeersen hebben en beweging. En ben gewoon oors als oors en daarmee denk ik extra nieuwsgierig. Het is een heel vlot stuk worden, waarbij hier en daar behoorlijk laatje kennen, maar vooral ik gewoon tegen bij de meesten komen.